U luistert naar Koinonia Bijbelstudie. Geheel gewijd aan het verklaren en begrijpen van Gods woord. Mijn naam is Henneke en hier is uw leraar Robert Veen. Dan zijn we aan het achtste deel gekomen van onze serie over de brief van Paulus aan de Filippenzen. En we zijn nu toe aan hoofdstuk 3, vers 17. En ik wilde lezen tot en met hoofdstuk 4, vers 9. En om te beginnen maar even Filippenzen 3, vers 17 tot en met 21. Zou je willen voorlezen? Wees met elkaar, mijn navolgers, broeders, en houd het oog gericht op hen die zo wandelen, zoals u ons tot een voorbeeld hebt. Want velen, ik heb dikwijls met u over hen gesproken, en zeg het nu ook onder tranen, wandelen als vijanden van het kruis van Christus. Hun einde is het verderf, hun God is de buik, en hun eer is in hun schande. Zij bedenken aardse dingen. Ons burgerschap is echter in de hemelen, waaruit wij ook de zaligmaker verwachten, namelijk de Heer Jezus Christus, die ons vernederd lichaam veranderen zal, zodat het gelijkvormig wordt aan zijn verheerlijk lichaam, overeenkomstig de werking waardoor hij ook alle dingen aan zichzelf kan onderwerpen. Ja, wees met elkaar mijn navolgers. Dus deze broeders worden geacht zijn navolgers te zijn. Dat klinkt een beetje raar, want ze moeten toch navolgers zijn van Christus, zou je zeggen. Waarom moeten ze dan navolgers zijn van Paulus? Er is een voorbeeld in 2 Timotheus 3, vers 10, waar Paulus aan Timotheus schrijft: maar u hebt mij nagevolgd in mijn onderwijs, levenswandel, levensopvatting, geloof, geduld, liefde, volharding. Paulus mag zichzelf als een voorbeeld ook noemen. Tegenover gedrag. Timotheus, ja. En houd het oog gericht op hen die zo wandelen, zoals u ons tot een voorbeeld hebt. He, met andere woorden, broeders, je moet gericht zijn op die voortreffelijkheden die Paulus ook laat zien in zijn leven. En hij mag dat natuurlijk zeggen vanuit die zelfverzekerdheid die hij gekregen heeft. Die, laten we zeggen, tegelijkertijd inhoudt: ik weet dat ik in de geest wandel en dus doe wat de Heer wil. Maar ook nog een keer bescheidenheid met zich meebrengt, zoals in vers 12 van ditzelfde hoofdstuk. Niet dat ik het al verkregen heb of al volmaakt ben, hè, maar ik jaag ernaar om het ook te grijpen. Dus navolger van Paulus zijn wil zeggen met hem meejagen naar het doel. Hè. Met hem meestreven naar de volwassenheid die we dienen te bereiken. En ja, het oog gericht houden en het voorbeeld daarin zien aan hen die zo wandelen. Hè. Zoals u ons tot een voorbeeld hebt, hè, niet bent, maar tot een voorbeeld hebt. Er zijn anderen die ook Paulus als voorbeeld hebben, zoals Timotheus. En daar moet je op letten. Daar moet je iets van leren. Hè? Daar moet je iets van overnemen. Maar er zijn mensen die heel anders wandelen. Daar gaat vers 18 dan over. Tot en met 19, 18 en 19. Er zijn mensen die leven, en misschien zijn het wel christenen. En daarom zegt hij het ook onder tranen. Maar die leven als vijanden van het kruis van Christus. Dus dat zijn christenen die in naam christen zijn, die horen bij de gemeente, die doen alsof ze erbij horen. Maar het zijn in feite vijanden, en dan zegt hij niet vijanden van Christus in het algemeen, maar van het kruis van Christus. En dus ze loochenen in hun levenswandel juist dat Christus voor hun zonde gestorven is. Wie dat precies zijn en wat hun leer is en hoe ze geleefd hebben, kunnen we niet precies vaststellen. Maar je krijgt wel een klein beetje een inzicht in vers 19. Hun einde is het verderf. Kijk, ons einde, ons doel, is de prijs van de roeping van God die van boven is in Christus Jezus, vers 14. Hun einde daarentegen, waar hun leven op gericht is, ja, is het pure verderf. Het gaat verloren. Het heeft geen betekenis meer. Zoals hij ook ooit eens wandelde, hè? Zoals hij ook. Daar bedoelt hij dat natuurlijk gewoon allemaal mee. Maar dat is niet de exacte inhoud ervan. Maar zij gaan richting afgrond en wij gaan richting prijs, zeg maar. Hun God is de buik. Nou, dat is ook wel belangrijk. De koilia, de ingewanden,
Met andere woorden, voor hun is het goddelijke te vinden in hoe ze voelen, wat ze begeren, wat ze nastreven. Dat is allemaal vanuit de onderbuikgevoel dat zeg maar bepaald. Dat is voor hun God. Ze leven eigenlijk niet met een gezag dat boven hen staat, maar ze gehoorzamen aan de impulsen van het vlees, de buik, als de plaats waar allerlei gevoelens zich afspelen. Ze leven naar hun gevoelsleven. En hun eer is in hun schande. Dus wat zij hun eer noemen is in feite hun schande. De dingen die ze bereiken, dat zijn eigenlijk de dingen die niet meetellen voor God. Ze bedenken alleen maar de aardse dingen. Dus ze hebben het over hun positie, ze hebben het over hun roem, ze hebben het over hun invloed, ze hebben het over hun rijkdom, ze hebben het over hun genietingen. Dat is waar ze mee bezig zijn. Dus waar ze eer in stellen is in feite schandalig. Het is alleen maar aards. Het contrast in vers 20 dan met ons. Onze hele burgerschap, onze politeia. Dus dat wil zeggen datgene waar we recht op hebben, wat bepaalt hoe we leven, dat is de deugdzaamheid van ons leven. Dat wordt bepaald door de hemelen. Heel vaak als er in de Bijbel die constructie staat in de hemelen of in Christus of in de geest, dan moet je denken aan de, ofwel de werking die er vanuit gaat, ofwel je moet denken aan de levenssfeer waarin het zich afspeelt. Dus burgerschap is in de hemelen, betekent de levenssfeer waarin het zich afspeelt. Eigenlijk leven wij al in de hemelen wat ons burgerschap betreft. Dus alles wat ons bepaalt tot mensen die handelen, die deugdzaam zijn, die een doel nastreven, dat wordt door de hemelen bepaald. En wat ons leven hier en nu op aarde betreft, worden wij bepaald door de verwachting van onze zaligmaker. Wij verwachten de terugkeer van de Heer Jezus Christus. Want daar zal er iets gebeuren. Ons vernederd lichaam, nou we hebben een vernederd lichaam, ons hele bestaan is hier op aarde niet dat van koningen, niet dat van priesters, maar van slaven die horen bij Jezus die gekruisigd is in deze wereld. Dus ons sociale leven, lichaam bij Paulus betekent vaak, ons sociale leven is een vernederd leven. Maar dat zal veranderen. Ons lichaam, ons hele bestaan wordt gelijkvormig aan zijn verheerlijk lichaam. En dat komt door een bijzondere kracht, de werking namelijk, waardoor hij ook alle dingen aan zichzelf kan onderwerpen. Dat is gewoon die kracht waarmee God de dingen naar zijn eigen wil buigt en alles invoegt in zijn eigen plan. Dus dat is het contrast. De mensen voor wie God de buik is en de mensen die leven in de verwachting van de terugkomst van de Heer Jezus, en die dat als oogmerk hebben, daar zijn ze op gericht. En dat is volgens mij ook de inhoud van de prijs van de roeping van God die van boven is in Christus Jezus. Dat is dat wij een lichaam zullen krijgen gelijkvormig aan het verheerlijkte lichaam van de Heer Jezus. En dat de werking waarmee God alles naar zijn eigen hand zet, daardoor ook in ons zichtbaar wordt. Ik wil naar hoofdstuk 4, vers 1 tot en met 9. Zou je die willen lezen? Ja. Daarom, mijn geliefde broeders, naar wie ik zeer verlang, mijn blijdschap en kroon, blijf zo staande in de Heere, geliefden. Ik roep Euodia en ik roep Syntyche ertoe op eensgezind te zijn in de Heere. Ja, ik vraag ook u, mijn oprechte metgezel, help deze vrouwen die samen met mij gestreden hebben in het evangelie. Ook met Clemens en mijn andere medearbeiders, van wie de namen in het boek des levens staan. Verblijd u altijd in de Heere. Ik zeg het opnieuw, verblijd u. Uw welwillendheid zijn alle mensen bekend. De Heere is nabij. Wees in geen ding bezorgd, maar laat uw verlangens in alles door bidden en smeken met dankzegging bekend worden bij God. En de vrede van God, die alle begrip te boven gaat, zal uw harten en uw gedachten bewaken in Christus Jezus. Verder, broeders, al wat waar is, al wat eerbaar is, al wat rechtvaardig is, al wat rein is, al wat lieflijk is, al wat welluidend is, als er enige deugd is en als er iets prijzenswaardig is, bedenk dat
Wat u ook geleerd en ontvangen en gehoord en in mij gezien hebt, doe dat. En de God van de vrede zal met u zijn. Ja. Nou, daarom, vanwege alles wat hij hier uiteengezet heeft, over dat leven als burger in de hemel en de voortreffelijkheid van de kennis van Christus die alles te boven gaat, zegt hij dus, blijft zo staande in de Heere, geliefde. Dit is het standpunt, de positie die je moet innemen in deze wereld. En dan gaat hij met een aantal vermaningen gaat hij eindigen. Om te beginnen, ik roep Euodia en ik roep Syntyche ertoe op om eensgezind te zijn in de Heere. Blijkbaar heeft hij gehoord dat die twee zusters, die misschien wel diakenen zijn, zusters in de gemeente bedoel ik dan, dat die onderling trammeland hebben. Die hebben een probleem met elkaar. Die moeten dus eensgezind worden in de Heere, want ze moeten beseffen dat ze allemaal dezelfde loopbaan hebben. Hè. Ze moeten naar dezelfde regel wandelen. Vers 16 van hoofdstuk 3, laten wij eensgezind zijn. Zij moeten dus ook eensgezind zijn. Maar het is een eensgezindheid in de Heere. Hè. Het is geen compromis sluiten. Het is niet dat de een zich aan de ander ontwerpen moet. Maar dat je samen overeenkomt om te kiezen voor het belangrijkste. Ja. Voor de hoofdzaak. En die hoofdzaak is wat je gemeenschappelijk hebt. En dat is hier het werk voor de Heere zelf. Dus geen strijd samenvoeren. Ja. Ja, ik vraag ook u, mijn oprechte metgezel. Ja, wie die metgezel is, is mij niet helemaal duidelijk. Het zou Clemens kunnen zijn. Maar die wordt straks met name genoemd, dus het zal toch wel niet. Maar er is iemand die hij hier in die gemeente aanspreekt. En het is niet helemaal duidelijk wie dat is. Misschien is dat die Epaphras wel. Maar goed, een oprechte metgezel. Help deze vrouw. Want die vrouwen die hebben samen met mij gestreden in het evangelie. Ze hebben meer gedaan, denk ik, dan alleen maar een kopje koffie zetten voor de oude raad, voor de kerkenraad. Nee, ze hebben echt ook op hun wijze dat evangelie gediend en ervoor gestreden. Ook met Clemens en mijn andere medearbeiders. En het grappige is, van die Clemens weten we nog wat meer. Want die komt in de geschiedenis nog voor als de bisschop van Rome. Als de ouderling van Rome en van daaruit schrijft hij een brief aan de gemeente van Korinthe. En die hebben we nog. Dus Clemens is een hele interessante naam die hier valt. En mijn andere medearbeiders, van wie de namen in het boek des levens staan, diezelfde uitdrukking die we in het boek Openbaring vinden. Verblijd u altijd in de Heere. Dus niet altijd wees blij, want dat kun je niet waarmaken, maar in de Heere kun je wel altijd blij zijn. Als je realiseert wie die Heer is en dat je in zijn levenssfeer wandelt, dan zal er ook blijdschap bij zijn. Ik zeg het opnieuw, verblijd u, maar bedoeling is dus in de Heer. Vers 5, weer een andere vermaning. Uw welwillendheid, uw vriendelijkheid zijn alle mensen bekend. Nou, dat is iets wat je gewoon moet beoefenen. De welwillendheid. En dus een zekere zachte meegaandheid. Tot aan de grens waar het niet voorbij mag gaan. Maar dat doen ze ook, hè? Maar die moet alle mensen bekend zijn. De Heere is nabij. En daarom kun je het je permitteren, zeg maar. Om wel zo welwillend te zijn dat je reputatie wordt. Maar wat maakt het uit? De Heere is toch nabij. Wees in geen ding bezorgd. Maar laat u. Je moet niet de hele dag lopen zeuren over wat je ontbreekt. Of de zorgen die je hebt. Maar je moet je verlangens in alles door bidden en smeken met dankzegging bekendmaken bij God. En dus dat is de opdracht om je zorgen bij hem neer te leggen en bij hem ook achter te laten. En alleen dan, als je die bezorgdheid aflegt, kan gebeuren wat vers 7 zegt. En de vrede van God die alle begrip te boven gaat, zal uw harten en uw gedachten, en deze vertaling zegt bewaken, in Christus Jezus, maar dat kan ook vertaald worden als bewaren in Christus Jezus. Harten en gedachten worden als het ware beschermd. En dat kan bewaken heten, dat kan bewaren heten. Maar altijd weer die toevoeging, hè? Verblijd u in de Heere en harten en gedachten worden bewaard in Christus Jezus. In zijn levenssfeer zal dit kunnen gebeuren. En dan verder in vers 8, broeders, kijk, hou je daar nou mee bezig met dingen die waar zijn, eerbaar, rechtvaardig, rein, liefelijk, welluidend, deugd, prijzenswaardige. Daar moet je mee bezig zijn.
Dus hij geeft ze een hele duidelijke opdracht van waar hun aandacht op gericht moet zijn. Wat u ook geleerd en ontvangen en gehoord en niet mee gezien hebt, doe dat. En nou, ze hebben het geleerd in de Bijbel. Ze hebben het ontvangen door het onderwijs van Paulus. Ze hebben het gehoord en gezien in zijn eigen gedrag. En zo moeten ze ook handelen. Doe dat. En de God van de vrede zal met u zijn. Zo gaat het ook trouwens in het Joodse godsdienstonderwijs, onderwijs in de Torah. Je leert het in een tekst, je ontvangt het als een traditie die je om je heen ziet gebeuren. Je hoort het en je ziet het van je eigen ouders en zo doe je het zelf. Dus hier herhaalt Paulus eigenlijk de algemene manier waarop godsdienst wordt doorgegeven. En dan zal de God van de vrede met u zijn. God van de vrede, dus je vrede hebben in je eigen hart. Vrede met de mensen in de gemeente, maar in beginsel ook wel vrede met de mensen van buiten. Niet per se met de overheden die je zouden kunnen vervolgen, maar wel vrede met je buren, zeg maar. Zo heeft Paulus nog een aantal vermaningen gegeven, ingeleid op de manier waarop hij dat heel vaak doet. Daarom, dus vanwege alles wat hij van het evangelie heeft uitgelegd, van de voortreffelijkheid van Christus, van de toekomst die ons wacht, de verheerlijking enzovoort. Daarom kan ik deze vermaningen geven, precies zoals hij dat ook deed in hoofdstuk 2 vers 12. Daarom, mijn geliefde, dat heeft hij eerst dus verteld, dat alle tongen zal beleiden dat Jezus Christus Heer is in hoofdstuk 2 vers 11. En dan daarom, 2 vers 12, dan komen de vermaningen, zeg maar. De vermaning van de blijdschap vinden we ook al in hoofdstuk 3 vers 1. Daar zijn we mee begonnen in de vorige aflevering. Verder, mijn broeders, verblijd u in de Heere. En dus zo belangrijk is die blijdschap in de Heere, dat hij dat in deze brief twee keer zegt. En wat hij ook twee keer zegt, in dit gedeelte zelfs, vers 7. De vrede van God zal onze hart en gedachten bewaren. En hier zegt hij, de God van de vrede zal met u zijn. En dat is eigenlijk precies hetzelfde. Die eensgezindheid en die blijdschap en die welwillendheid en het zorgen brengen naar God zelf geeft ons die vrede. En als je nou gewoon maar doet, gewoon maar volgt. Niet al te eigenwijs in eigen ogen zijn. Niet al te innovatief. Niet al te zeer op je eigen positie gaan hameren. Mm-hmm. Maar de voortreffelijkheid van Christus met elkaar erkennen. Dan hou je vast aan wat je geleerd en ontvangen hebt. Dan kijk je naar het voorbeeld van de apostel. Wat je gehoord en in mij gezien hebt. Trouwens, volgens een eerder vers ook wat anderen gedaan hebben. Waar stond dat ook alweer? Even kijken. Ik kan het zo gauw niet vinden. Maar je kijkt ook naar anderen in de gemeente, hebben we vastgesteld. Hè, die ook een voorbeeld voor jou kunnen zijn. Nou, dan zul je die vrede ontvangen waar het in deze brief uiteindelijk over gaat. Hè? Die rust die door de onenigheid van Euodia en Syntyche wordt bedreigd. Die bedreigd wordt door de mensen die een Joodse evangelie komen brengen, de besnedenis komen eisen. Maar die vrede die moet je zien te handhaven. Met andere woorden, bespreek ze niet met elkaar, uit ze niet naar elkaar, maar breng het bij God. En bewaar jezelf in Christus. Je bedoelt die zorgen nu. Wat ze op elkaar aan te merken hebben. Waaronder, ja, waardoor de vrede verstoord wordt. Nee, ik denk dat ze dat niet eens. Ze moeten die onenigheid onderling helemaal niet als iets belangrijks zien. Ja, daarom. Maar dat is het anders, hè. Kijk, hoofdstuk 2 vers 14. Doe alle dingen zonder morren en meningsverschillen. Dus ben er niet op uit, hè, om je eigen opvattingen over iets door te zetten. Ja. He, zoek naar de grootste gemene delen, zoek naar het gemeenschappelijke en sluit je daarbij aan. Dat is meer dan genoeg. Dus op die manier werkt het, denk ik. Tot zover maar eventjes.